Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Bonaire zijn 2 besmettingen met corona geregistreerd. Dat is maandagavond bekendgemaakt. Het gaat om 2 repatrianten die naar Bonaire zijn teruggekeerd uit Peru en in quarantaine verblijven. Alle mensen die op Bonaire terugkeren uit risicolanden verblijven verplicht in quarantaine op een centrale locatie. Afgelopen zondag werden de 2 getest. Maandagavond kwamen de resultaten binnen. De 2 maken het volgens de autoriteiten goed. Op Bonaire waren bijna 3 maanden lang geen nieuwe besmettingen op corona geregistreerd. In totaal kende het eiland tot nu toe maar 2 besmettingen. Dat zijn er nu 4. De Extra opent vandaag met het bericht dat beide hotels van Curolanda op Curaçao mogelijk zullen worden verkocht. Er zijn volgens de krant 6 geïnteresseerde partijen. Binnenkort zullen de panden worden geveild op verzoek van Corpodeco, MCB en de Girobank. Zoals bekend is Curolanda enkele jaren geleden failliet gegaan. De Extra meldt verder dat advocaat Arend de Winter is aangesteld als curator voor de verkoop van de hotels. Curaçao heeft meer dan 3 maanden haar grenzen gesloten gehouden in verband met de coronacrisis. Bij 1 juli zijn die grenzen weer open voor toeristen uit Aruba en de Cariben. Uit eerste cijfers blijkt dat Curaçao vooral weer in trek is bij Nederlandse toeristen. Het Curaçaose Toerismebureau maakte gisteren cijfers bekend van de eerste 12 dagen van juli. In totaal zijn er bijna 3000 passagiers geland op het eiland. Meer dan 2000 zijn afkomstig uit Nederland. De rest komt vooral uit de regio, vooral Aruba en Bonaire. Van de Europese bezoekers komt 92% uit Nederland, de rest uit België en Duitsland. Volgens de politie zullen er binnenkort meer arrestaties plaatsvinden van mensen die zich schuldig hebben gemaakt aan plundering en vernieling op 24 juni. Er is een lijst opgesteld op basis van videobeelden en volgens de politie kunnen die mensen binnenkort bezoek verwachten. Eind vorige week en begin deze week stonden verschillende mensen op Curaçao al voor de rechter. Het gaat om mensen die zich hebben schuldig gemaakt aan plundering op 24 juni. Opvallend is dat een groot deel van de opgepakte plunderaars niet eerder in aanraking is geweest met justitie. De Raad voor de Rechtshandhaving op Curaçao heeft onderzoek gedaan naar de aanpak van drugscriminaliteit op Curaçao. Volgens de Raad zorgt de precaire financiële situatie van het land voor gebrek aan budget bij justitie. Hierdoor kunnen de nodige apparaten voor de bestrijding van drugscriminaliteit niet worden aangeschaft. Ook de douane kampt met een fors tekort aan middelen voor de opsporing van drugs, zo stelt de Raad. De Raad concludeert verder dat een gebrek aan financiële middelen een effectieve aanpak van de drugsproblematiek belemmert. Volgens Alcides Cova van vakbond SGTK moet er snel duidelijkheid komen over de plannen van Clash met de Curaçaose raffinaderij. De afgelopen maanden is er onderhandeld over een overname die zou eigenlijk eind juni hebben moeten plaatsvinden, maar dat is uitgesteld tot eind van dit jaar. Cova wil niet zo lang wachten, want we kunnen niet nog 6 maanden in onzekerheid blijven. Hij wil dat Clash zich duidelijk en binnenkort uitspreekt over hun plannen. Gisteren vond er een opvallend ongeluk plaats op de Schottegatweg Zuid. Om nog onbekende redenen verloor een chauffeur de macht over het stuur en knalde tegen enkele auto's aan die staan achter het filiaal van MCB in Salinha. De chauffeur en een inzittende moesten naar het ziekenhuis worden overgebracht. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.